Glaucoom is een ziekte van het oogzenuw. Die wordt veroorzaakt met name door de hoge oogdruk. En dan gaat een progressief schade aan de oogzenuw en waardoor gaat het zicht achteruit. Nou, eigenlijk kunnen wij allemaal glaucoom krijgen, maar als in de familie glaucoom al bekend is of als wij bekend zijn met hoge oogdruk, hebben we meer kans op glaucoma. Glaucoma is een ziekte van oude mensen. Dus mensen ouder dan 50 hebben meer risico. Er zijn ook andere risicofactoren zoals diabetes, hoge bloeddruk of te lage bloeddruk. Of andere situaties waardoor mensen de druk boven het hoofd een beetje hoger hebben. Maar met name die zijn de risicofactoren. Jongere mensen kunnen het krijgen. Het is een type glaucoom, dat is de glaucoom van de kinderen. Dat komt niet zo vaak voor. Die zijn kinderen die geboren worden met glaucoom, dat komt echt weinig voor. En in de jonge mensen ook minder vaak voor. Meestal is het een aangeboren afwijking waardoor de jonge mensen glaucoom hebben. Of als in de familie heel heftig glaucoom al bekend is, dan is de kans om op een jongere leeftijd glaucoom te ontwikkelen. Van glaucoom is een chronische ziekte. Dus het is een ziekte dat wij helaas kunnen wij niet genezen, maar wij kunnen het controleren. Wij kunnen voorkomen dat het visus verliest, dat de patiënten zicht gaan verliezen op het moment van diagnose. Daarom is het zo belangrijk om het vroegtijdig te diagnosticeren, zodat wij kunnen het behandelen. En de enige manier van behandeling is de druk naar beneden te doen, als de druk te hoog is. Soms is een druk, dat lijkt niet te hoog, maar voor die patiënt van glaucoom is al te hoog. Dus op die manier met de druk te verlagen, dan en ook controleer de risicofactoren, kunnen wij de schade van de glaucoom beperken, zodat de mensen niet blind worden als ze ouder zijn. Rare ziekte van hij heeft weinig klachten. Daarom het belang van screening, van kijken, van af en toe een oogdruk meten. Dus die heeft klachten al dat ze laat is. En de klachten al dat die kunnen ze een beetje rood oog, een beetje pijnlijk gevoelig oog. Sommige mensen beschrijven dat ze zien halo's rond de lampen. Van licht naar donker gaan of andersom. Of op een gegeven moment missen dingen aan de randen van het gezichtveld. Maar dan is het al een beetje bevorderd. Maar in de beginfases heeft glaucoom geen klachten. Aanstaande vrijdag op de publieke bibliotheek ga ik meer vertellen over glaucoom. En dan zijn jullie van harte welkom om vragen te stellen en ietsjes meer te weten over glaucoom. Het is begin om 6 uur bij de bibliotheek.